Goedemiddag op deze woensdag. Het is 17 november. Leuk dat je weer meekijkt naar een nieuwe weekvlog. Ik ben klaargemaakt. Ik had de afgelopen dagen een beetje stress. En dat kwam, ik heb vorige week dinsdag dat pakket op de bus gedaan waar die laptopkoffer in zat die niet paste. Ik had wel een etiket gekregen, maar ik heb geen printer. Dus ik heb het eigenlijk gewoon overgeschreven en ik heb dat pakketje op de brievenbus gedaan. Normaal gesproken krijg je dan eigenlijk al vrij snel, als dat pakket is aangekomen, een berichtje van we hebben je pakket ontvangen. Ik had hem bij bol.com besteld, maar het ging via een extern verkopende partij, dus het moest daar ook heen terug. Maar ja, ik zat eigenlijk maar te wachten en ik kreeg maar geen bericht dat dat pakketje binnen was. Dus ik raakte toch een beetje gestrest. Ik denk, hoe kan dat nou toch? Want ik heb wel eens eerder wat teruggestuurd en dan had ik eigenlijk al vrij snel het bericht van ja, we hebben je retour ontvangen. Gebeurt niet. Toen heb ik toch even contact gezocht met bol.com, maar ook met de verkopende partij en zelfs met PostNL. En toen kreeg ik eigenlijk te horen dat ik het pakketje eigenlijk bij het PostNL-punt had in moeten leveren, want dan hadden ze hem kunnen volgen. Probleem is alleen, hier zat eerst het PostNL-punt bij de Plus supermarkt en daar zijn ze mee gestopt. Dus het zit nu op het industrieterrein en ik dacht het past in de brievenbus. Dus ik heb hem in de brievenbus gedouwd. Nou ja, toen had ik maandag bericht terug van de verkopende partij van hoe heb je het verstuurd en wat vragen erbij. Dus daar heb ik netjes antwoord op gegeven. Toen kreeg ik gisteren een reactie terug. Nou ja, we wachten in ieder geval tot woensdag nog even af. En nu had ik straks gelukkig het bericht dat het pakket eindelijk was aangekomen. Dus er zat gewoon heel veel vertraging op. Leer voor de volgende keer, mocht ik iets terug moeten sturen wat toch wat groter is, dan toch maar naar het PostNL-punt brengen. En dan weet ik zeker dat je het pakket kunt volgen. Want ja, ze konden nu natuurlijk geen onderzoek instarten, omdat ja, het in de brievenbus was gedaan. Maar ik ben heel blij dat het pakket is aangekomen nu. Gisteravond heb ik lekker televisie gekeken. Ik heb gewoon Goede Tijden gekeken en daarna Bureau Hofstad. Dat was heel spannend, heel mooi ook. Af en toe moest ik ook wel lachen, want ze hadden een mevrouw die zat in een kikkerpak en dat was ook iets van een demonstratie. Ik moest ergens wel lachen dat je dan besluit om in een kikkerpak te demonstreren. Nou ja, die hadden ze daar weggehaald, want ze zat heel dichtbij het torentje van Rutte, dus dat kon allemaal niet. Er komt nu een melding binnen van nu. Dan ben ik toch altijd gelijk even benieuwd van wat is er aan de hand. Oh, er staat een zelfmoord in de coveragent staat in verband met zijn werk. Nou, daar heb ik eigenlijk nog niks van gehoord, dus dat weet ik niet. Maar goed, dat was wel mooi. Ik heb daarna eventjes de vlog afgemaakt en de foto's bewerkt. Toen ben ik verder gegaan met Spoorloos. Ik moet zeggen dat ik het nu al wat mooier vond, de tweede aflevering, dan de eerste. Oh. Maar het probleem is eigenlijk een beetje dat ze steeds schakelen tussen 10 jaar terug en nu. Dus je moet af en toe heel goed nadenken. Ook al staat het er wel boven, is het af en toe wel even dat je moet schakelen van oh ja, waar zitten we nu? Maar het sprak me dus nu al meer aan als de eerste aflevering. Daarna heb ik Witse gekeken, dus dat was het eigenlijk ook wel. Mijn boek weer verder gelezen, was heel mooi. Ik moet alleen even kijken of ik het tweede deel al heb. Maar dat moet ik nog even nakijken vanavond. Dus ja, dat was het eigenlijk ook allemaal wel. Nederland heeft gewonnen. Nederlands elftal moest spelen. Ze hebben zich dus nu geplaatst voor het WK. Nou, dat vind ik dan op zich ook wel leuk. Want ja, als Nederland niet meedoet met het WK ga ik ook niet kijken. Want daar vind ik ook niks aan. Maar ze hebben zich geplaatst, dus dat was wel mooi. Ja, ik ga zo even aan de schoonmaak. Even goed stofzuigen. En ja, even de boel weer doen en daarna ga ik nog even bullet journalen. Dus dat is voor nu even de planning. Dus ik ga jullie gewoon meenemen. Eerst maar even zorgen dat alles netjes weer lekker schoon wordt. Dus ja, ik ga even water klaarmaken en dan ga ik even poetsen. Dus ja, tijd om wat te gaan doen.
lekker klaar. Weer lekker een schone woonkamer. Was ik wel weer echt even nodig hoor. Maar het is nu allemaal weer schoon. En ik had weer even met die borstel over die stoelen gegaan. Toen dacht ik, oh, wat er komt er veel van af. Toen hebben ze veel haartjes achtergelaten. Maar goed, dat hoort er een beetje bij. Geeft ook niet. Het is nu in ieder geval weer mooi, mooi schoon. En daar kan ik wel weer even lekker van genieten. De vloer is inmiddels ook goed droog. Dus top. Katjes hebben net lekker gegeten. Ik ben echt al heel erg opgeschoten met de doodles. Dus dat ging ook wel mooi. Ik denk dat ik ze volgende week al af heb. Maar dat vind ik niet zo erg. Want ja, dan kan je gewoon mooi even door. Dus ja, wat dat betreft wel lekker. Ik heb net even de programma's opgenomen die ik wil opnemen. Ja, Huis op Orde en Hudson en Rex. En Witsen. Want ja, vanavond kijk ik Het Perfecte Plaatje. En dat lijkt me wel leuk, want ze zijn in een pretpark. Moeten ze fotograferen, vind ik zelf wel heel leuk. Aangezien ik ook wel pretparkfan ben. Dus dat vind ik wel heel erg leuk. En daarna kijk ik dan alvast even een deeltje van Je Huis op Orde. En dat kijk ik dan vrijdagavond eventjes af. Verder moet ik gewoon mijn artikel nog schrijven en even die laatste foto's klaarmaken. Moet ik een thumbnail nog maken en de vlog uploaden. Of in ieder geval klaarzetten voor morgen. En ja, vanavond ga ik gewoon weer verder met Spoorloos en heb ik dus dan weer Hudson en Rex. Dus dat is wel top. Ik hoorde net van mijn moeder dat mijn oma zich niet zo heel erg lekker voelde vandaag. Weinig eetlust. De temperatuur blijft een beetje schommelen. Dus ik ben een beetje bang. Ja. Stomme corona. Ja, nogmaals. Ik hoop echt gewoon dat ze er heel snel doorheen is. En dat het allemaal goed mag aflopen. Je moet misschien ook niet te snel bang zijn. Maar ja, je voelt hem dan wel even. Omdat ze toch 89 is. Dus ja, dat was eventjes weer een beetje een domper. Wat je dan te horen krijgt en het hoort bij het leven. En ik bedoel, het is heel fijn om te weten, maar je wordt daar niet zo heel vrolijk van. Maar goed, hopelijk heeft ze morgen weer een betere dag. Mijn moeder gaat morgen geloof ik ook even bellen. Dus dan weten we ook wel weer het een en het ander. Ik ga nu in ieder geval even lekker relaxen en dan straks douchen en eten. En dan ben ik vanavond lekker klaar voor de televisie. Lekker warm op de bank, heerlijk. Kan ervan genieten. Dus ik ga jullie dan ook gewoon morgen weer zien. Want ja, ik ga nu even lekker relaxen. Dus ik zou bij deze zeggen tot morgen. Goedemiddag op deze donderdag. Het is 18 november. Ik ben klaargemaakt. Het is wederom weer een beetje een donker dagje. Het waait heel erg. Ze hebben het zelfs ook al over winterse buien vanaf maandag. Dus ik hou mijn hart een beetje vast. Vandaag heb ik niet heel veel op de planning. Ik ga even een video opnemen en ik ga bullet journalen. Ik moet wel deze week 2 video's opnemen, want ik moet ook alvast de Vibra shoplog opnemen. Die komt nog niet online, omdat ik een beetje variatie wil aanbrengen, zeg maar, in mijn video's. Dus ik wil niet continu shoplogs achter elkaar uploaden. Maar ik ga als het goed is over 2 weken de cadeautjes voor Sinterklaas wegbrengen. En omdat er bij de Vibra shoplog een Sinterklaas cadeautje bij zit, dacht ik, moet ik hem wel alvast even opnemen. Maar goed, dat is dus denk ik morgen. Nou, weet ik wel zeker morgen. Want anders is de week alweer voorbij. Dus dat. Volgende week heb ik ook alweer een shoplog op de planning staan. Dus nou ja, goed. Dat is allemaal nog een beetje een verrassing. Gisteravond heb ik Het Perfecte Plaatje gekeken. Was heel erg leuk. Ze waren in de Efteling. Daar moesten ze foto's maken met emotie. Dat was wel heel erg leuk. Sommigen die hadden de plank wel volledig misgeslagen. Maar... dat was wel heel leuk om te zien. Ik ben zelfs 2 keer in de Efteling geweest. En ik zag de Baron. En ik dacht, ja, de Baron. We zouden eigenlijk 2 jaar geleden zouden we naar de winter Efteling gaan. Is er toen niet van gekomen. Want toen was Nathalie in verwachting. Toen konden we het niet doen. Ja, vorig jaar kon het natuurlijk niet. In verband met corona. Dus nou ja, misschien dat het ooit nog een keer gebeurt. Maar het was in ieder geval heel erg leuk om te zien. Daarna hadden ze ook een fashion shoot met familie. Was ook wel heel erg leuk. Maar degene die eruit moest, vond ik niet zo heel erg. Want ik irriteerde me al een tijdje aan die persoon. Omdat die gewoon heel druk was, heel aanwezig. En daar hou ik niet zo van. Dus ik zei op een gegeven moment tegen mijn moeder. Want die keek eerst ook. Die is trouwens gestaakt, want ze vindt het te lang duren. Dus ik zei, oh, die is eruit. Oh, zegt ze.
Ja, wie hoop je eigenlijk dat hij wint? Ik zeg, nou, ik zeg Jufat of Patrick. Jufat die had eigenlijk vanaf het begin af aan al best wel veel potentie met foto's maken. Die zag je echt dat hij al best wel goed foto's kon maken. En Patrick zie je gewoon eigenlijk heel erg gegroeid zijn de afgelopen tijd. Dat vind ik wel heel erg leuk. Die paar weken dat hij nu meedoet, zie je echt dat de foto's steeds beter worden en zo. Dus dat is wel heel leuk. Daarna heb ik een stukje van je huis op orde gekeken. Dat was ook wel heel erg leuk. Maar dat kijk ik dan morgenavond even verder af. Toen heb ik de thumbnail ook gemaakt voor de vlog en ook mijn artikel geschreven. Dat was allemaal prima. Ik heb volgens mij hier een haartje en dat jeukt. Toen ben ik verder gegaan met spoorloos. En ik moet wel zeggen, het wordt wel heel erg spannend nu. Het longt nu wel echt om verder te kijken. Waarvan ik eerst dacht, ik vind het niks. Vind ik het toch wel heel spannend. Dus dat is super leuk. En ik heb Hudson en Rex gekeken. Dat was ook een hele spannende uitzending. Dus heel erg interessant. Ik heb twee pakketjes binnengekregen. Die ga ik even met jullie openmaken. Dan vertel ik er gelijk even wat meer over. Dan ga ik even stofzuigen. Dan ga ik de dingen klaarzetten voor de video. Dus dat is eventjes de planning. Dus ik zet jullie even op het statief neer. Nou, het zal je niet verbazen, maar ik heb een nieuwe laptopkoffer besteld. Ik hou hem even zo. Ik laat niet de bovenkant zien, want ze hebben mijn adres er nog opgeplakt. Deze is wel voor mijn laptop. Het is een matte roze. Ik heb zelf betere, betere ervaring met matten. Dus ik heb nu deze. Dus die ga ik er mooi even omheen doen. Deze is wel voor mijn laptop. Dus dat vind ik wel heel fijn. Hij ziet er nog niet heel mat uit, maar hij zou mat zijn. Nou, ga ik dat al even bekijken als ik hem open maak. Dus die kan er mooi van de week omheen. Dan heb ik mooi weer een goeie. Hij zat ook niet zo heel stevig verpakt. Want hij zit in dit soort verpakking, in zo'n verpakking. Ja. Is gelukkig goed gegaan, maar hij had kunnen breken. En ik heb bij Zalando een pakketje besteld. Ik had namelijk, ja, echt heel stom. Ik heb jaren geleden heb ik een keer een samenwerking gehad voor mijn blog. En als bedankje daarvoor kreeg ik een Zalando-bon. Maar ik heb die bon echt nooit gebruikt, want ik wist niet wat ik ervoor moest kopen. Want ik koop eigenlijk nooit bij Zalando. Toen kwam ik dit handtasje tegen en die vond ik wel heel leuk. Want dit is zo'n handtasje wat me aan vroeger doet denken. Die had ik vroeger heel, heb ik die wel gehad. En die komen nu weer helemaal terug. Het is gewoon zo'n klein tasje en nou, er kan ook best wel wat in. Dus dat vond ik wel heel erg handig. Ik weet niet of er nog een kapje aan de binnenkant zit of wat dan ook. Er zit heel veel troep in. Nee, er zit verder geen pakje, maar hij is van Pull & Bear. En ja, dat vond ik wel heel fijn, want dan heb ik weer een keer zo'n tasje erbij. Dan hoef ik niet altijd mijn grote tas mee te nemen. Dan kan ik een beetje afwisselen. Dus dat, ja, vond ik gewoon heel leuk. Want ik wilde eigenlijk heel graag weer zo'n tasje hebben, omdat die weer heel erg goed opwachting maken. Dus die heb ik mooi nu gekregen, of binnengekregen. En die heb ik dus met een cadeaubon gekocht. Dus nou, daar ben ik wel heel erg blij mee. Dus ja, hier staat ook Pull & Bear op. Dus dat zijn de pakketjes. Ik ga nu even stofzuigen en dan ga ik eerst even de video voor jullie opnemen. Want ja, dan is dat ook weer gebeurd.
Zo, wat een lekker productief middagje heb ik gehad. Heerlijk. Ik heb wel de lampjes inmiddels aangedaan. Het werd donker. Het was al heel donker toen ik aan het bullet journalen was. Ik heb 2 video's opgenomen. De video van zaterdag en ook de Vibra shoplog. Het waren allebei niet hele grote video's. Dus nou, ik was echt best wel snel klaar. Dus dat was top. Dus dat heb ik mooi al gedaan. Toen heb ik boven heb ik eventjes die... ik had dan die plakspijkers opgehangen. Maar op deze muur blijven ze niet zo goed plakken. Daar heb ik secondenlijm achter gedrukt. Dat laat ik nu 2 dagen drogen in de hoop dat het dan blijft zitten. Toen heb ik... nou, lekker gebullet journaled. Ik heb zelfs weer een hele pagina afgekregen. Dat was wel super leuk. Dus eigenlijk is juni nu weer afgerond. Ja, ik loop super achter hoor. Ik heb wel het een en het ander al wel weer ingeplakt. En ik heb al wel weer de dingen geschreven van die ik gedaan heb. Maar het moet allemaal nog ingeplakt worden. Maar het boekje wordt zo vol. Ja, zoals ik al zei, volgend jaar echt een nieuwe. Maar het leuke was, ik had dus weer stempels gebruikt van CreaChick. Want die heeft dan net ook koffiekopjes en zo erbij zitten. Die heeft wat handige stempels die ik dan wil gebruiken. En die heb ik dus nu schoongemaakt, want ik had mijn babydoekjes niet bij de hand. Ik doe dat vaak met babydoekjes. Ik heb ze nu schoongemaakt met gewoon zo'n allesreinigerdoekje. Weet je, die doekjes die je gewoon in de supermarkt kunt kopen. Ik koop ze altijd bij de Lidl. Die je gewoon heel makkelijk eruit kunt trekken. Die gewoon al vochtig zijn, waar je ook dingen mee kunt afnemen. Daar heb ik die stempels mee schoongemaakt en dat ging echt top. Ook gewoon het glazen plaatje voor de stempels heb ik daarmee schoongemaakt. Dus dat is misschien nog een tip. Mocht je ook met dat soort stempeltjes werken, die je dus op zo'n blok plakt, clear stamps, dan kun je ze dus ook schoonmaken met zo'n doekje. Want dan blijven ze gelijk weer heel mooi. En als je dan de volgende keer in een ander kleurtje wil doen, dan heb je niet nog... Ik heb nu zwart gebruikt, die zwarte kleur erop zitten. Dus dat ging echt heel erg goed. Katten hebben net gegeten, ik heb alles opgeruimd. Dus ja, lekker. Nu ga ik even lekker relaxen. Dan ga ik straks douchen en eten. Vanavond heb je goede tijden. Meester Frank Visser, hoe is het nu met? Dat vind ik wel leuk. En je hebt weer Undercover in Nederland. Daar kan ik wel van genieten. Want dat vind ik echt een hele mooie serie ook. Dus dat ga ik lekker kijken. Vanavond ga ik verder foto's bewerken. En verder met Spoorloos. En daarna ga ik weer naar Adem in Adem uit kijken. En dat wordt nu zo spannend. Volgens mij is er hierna nog 1 aflevering als ik het goed heb. De spanning is hoog. Daar heb ik heel veel zin in. Ik kreeg nog een hele handige tip van jullie over de vaccinatie. Dat ik de volgende keer over, of één van jullie moet ik zeggen, even over die plek moet wrijven. Want dan zou die minder stijf worden. Maar bij Nathalie hadden ze bijvoorbeeld gezegd dat ze dat niet mocht doen. Bij mij hebben ze daar niks over gezegd. Maar zij zei dus, ja, maar je mag er niet aan zitten 2 dagen. Dus ik heb er ook niet aan gezeten. Maar wel een hele goede tip. Dus die ga ik eventjes onthouden. Maar goed, ja, ik ga nu lekker relaxen. Ik ga jullie morgen zien, maar ik ben in ieder geval heel blij. Het was echt wel een heel erg lekker middagje zo, waarin ik lekker veel heb kunnen doen. Dus dat is altijd heel erg fijn. Dus ik zou bij deze zeggen, tot morgen. Goedemiddag op deze vrijdag. Het is 19 november. Ik ben klaargemaakt. Sorry voor het licht, want het is ineens heel zonnig. De lichtval is niet echt fantastisch. Wauw, ik heb net de Coffee to Glow collectie getest en het oogschaduwpalet is fantastisch, maar even serieus. Ik heb die fixing spray getest en dat is deze. En deze ruikt naar macchiato. Ja, je moet wel van koffie houden hoor voor deze collectie. Ja, ik hou heel erg van koffie, maar deze geur echt, dus hij ruikt naar macchiato. Ik werd er helemaal high van, hij ruikt zo lekker. Fantastisch. Ik had gisteravond had ik een missie. En dat kwam, Nathalie appte mij, wil jij iets voor mij doen? Dus ik zei, nou, wat moet er gebeuren dan? Of eigenlijk vertel. Zij had een tas gezien, dat was een luiertas, maar eigenlijk een luie rugtas. En die wilde ze heel graag hebben. Maar die was dus in de Black Friday aanbieding. Dus die was nu met flinke korting. En ze zegt, nou, die actie gaat vanavond om 11 uur in. Dus dat was gisteravond. Dus ze zegt, ja, ik wil hem heel graag hebben, maar dan slaap ik al. Dus wil jij die alsjeblieft voor mij bestellen? Ik zeg, ja joh, is goed. Ik zeg, ik zal de wekker wel even zetten op 11 uur, dat ik het niet vergeet. En ik zei, nou, app even je adres nog even door, want ik weet dat nooit uit mijn hoofd. Dat is heel slecht. Dat wist ik niet. En ik zeg, ja, ze zegt, ik wil een zwarte. Ik zeg, nou, helemaal goed.
Maar toen ging ze eigenlijk naar bed en toen appte ze toch, nou, ik begin toch heel erg te twijfelen, ik wil toch liever de beige. Ik zeg, nou, is ook goed, maakt niet uit. Maar als ze de beige niet hadden, wilden ze dan wel de zwarte. Dus ik zat om 11 uur zat ik paraat en ik zat te refreshen en toen kon ik er eindelijk op. Dus ik snel die beige tas in het mandje gedaan, snel gegevens ingevuld en afgerekend. En ik had haar een appje gestuurd, dat had ik al gezegd tegen haar. Ik zeg, dan lees je het morgen wel als je wakker wordt. Toen had ik al gezegd, van ik heb hem besteld. Dus ze was helemaal blij. Maar er was eigenlijk een beetje stress. Er zouden 15.000 aanmeldingen zijn en 2500 tassen. Dus ze zegt, oh, als ik maar kan slapen. Maar conclusie was een blij zusje. Dus ik zei tegen haar, ik zeg, nou volgens mij. Ik zeg, nou, je was ook volgens mij net op tijd. Want later had ik nog een keertje gekeken op die site. Omdat ik dus benieuwd was of er dus echt daadwerkelijk mensen waren die hierop hadden gewacht. Toen was de beige er helemaal uit, maar nu zei ze straks dat die alweer bijgevuld was. Dus ik weet niet, misschien was het ook wel een marketing stunt of zo. Maar in ieder geval, ze heeft hem. Ik heb hem voor haar kunnen bestellen, dus ze was blij. Gisteravond heb ik meester Frank Visser, hoe is het nu met gekeken. Dat was wel weer mooi, maar ook wat zaken die wat recenter waren. Dus die wist ik ook allemaal nog wel. Dus dat was wel even leuk. En daarna Alberto Stegeman. En dat was weer zo bizar. Hij ging weer als zijn alter ego Jacques ten Kate. Er had iemand zich bij hem gemeld. En die zei dus dat hij een man had ontmoet. Hij zou priester zijn van de Hindoestaanse gemeente. Of stam. Ik weet niet precies hoe dat heet bij dat soort groepen. Maar in ieder geval. En die man beweerde dat hij dus ziektes kon genezen. Dus denk, hij zei zelfs dat hij kanker kon genezen. MS. Nou, echt ziektes waar eigenlijk, die eigenlijk niet te genezen zijn. Nou ja, kanker gelukkig in sommige gevallen natuurlijk wel. Maar dat weet je ook nooit van tevoren. Maar hij zei dat hij alles kon genezen. Je kreeg een drankje en het eerste drankje was gratis. En daarna kostte het dan 100 euro per zoveel liter. En hij kon het allemaal wel genezen. Nou ja, MS, daar is nog steeds geen medicijn voor helaas. Dus dat is niet te genezen. Dus ze zijn op onderzoek gegaan. Toen hebben ze op een gegeven moment die man zover gekregen dat hij bij zo'n huisje kwam. En daar zat Alberto dus als zijn alter ego. En nou, hij zei dus dat hij ernstig ziek was. En die man zei, ja hoor, ik kan dat wel genezen. En toen begon hij ook over, ja, ik ken ook iemand die heeft corona. Ja, maar ik kan geen garanties geven. En uiteindelijk hebben ze hem dus geconfronteerd. Maar hij bleef zo in zijn eigen verhaal geloven. Hij had ook gezegd, zend alles maar uit. Want ik wil wel bij tv-shows komen. En weet ik veel wat allemaal. Hij beweerde ook dat hij bekende Nederlanders had geholpen. Die mensen kenden die hele man niet. Heel bizar dat dit soort mensen bestaan. Ik bedoel, hoe kun je nou zeggen dat je een ziekte kan genezen. Terwijl er nog geen medicijn voor is. Of ja, dat je niet eens weet of dat het te genezen valt. Heel bizar. Ik heb de foto's bewerkt en daarna heb ik spoorloos gekeken. Ik heb vanavond de laatste aflevering, maar het is echt wel heel spannend. En daarna had ik adem in, adem uit en daar heb ik met zoveel spanning naar gekeken. Aanstaande dinsdag is de laatste aflevering. Ik heb het al een keer verteld. Hij staat op Videoland, deze serie. Het is een thrillerserie dus van Nederlandse bodem, maar hij is zo spannend. Dus mocht je daar benieuwd naar zijn en mocht je Videoland hebben, kun je hem daar vinden. En anders kun je hem misschien nog wel via Kijk terugkijken. Maar ik heb echt met open mond zitten kijken. Vandaag eigenlijk wat kleine klusjes op de planning. Ik wil even dat bordje op de deur gaan hangen. Ik wil even de sporttas gaan inrichten. Ik moet even een was draaien en ik ga de nieuwe hoes om de laptop doen. Dus ik ga jullie daar gewoon een beetje in meenemen. En als ik daarmee klaar ben, ga ik nog even bullet journalen. Maar ik ga nu eerst eventjes hier stofzuigen en de bakken scheppen. En dan ga ik wat klusjes doen. Dus ik ga jullie gewoon weer meenemen vandaag. Dus dat is voor nu eventjes de planning. Gezellig staat dit. Ik vind het hartstikke leuk. Dus ik ben er blij mee. Dus die hangt weer mooi aan de deur. Heel leuk geheel zo.
alles zit er mooi in. De fles, de sport-BH's, de sportkleding, een springtouw. Zelfs deze kan erin. Deze dingetjes, zeg maar, om te sporten. Nou, het past allemaal mooi. Dan heb ik hier de handschoentjes in gedaan. Deze tas is ook van Kaitan. Ik heb heel veel van Kaitan. Dus dat zit er ook alweer mooi in. Dus ook weer blij mee. Ik door naar de volgende klus. En dat is het vervangen van deze koffer. De nieuwe gaat erop. Ik ga de laptop even helemaal schoonmaken. En dan kan de nieuwe er mooi op. Dus ja, die ga ik er even proberen af te halen. Dat kan gewoon een klusje worden. Maar moet jij niet voor de voetjes, muis. Die gaan we eventjes eraf halen. Matte uiterlijk weer. Oh, ik vind hem echt heel erg mooi. En dan zie ik ook de laptop zonder hoes. Dan denk ik, oh, hij is ook echt wel prachtig zonder hoes. Maar ja, dat is gewoon echt te gevaarlijk. Dus ik ben heel blij. Ik vind hem heel mooi mat. Je ziet mooi het logo er nog doorheen. Dus ja, hij zit er weer perfect op. Dus helemaal blij mee. Zo, helemaal klaar. De was zit al in de droger. Die was al klaar, dus die kon al mooi de droger in. Dus dat was top. Nou ja, je hebt gezien welke klusjes ik heb kunnen doen. Natuurlijk bordje opgehangen, de tas opgeruimd of de ingeruimd met de sportspullen. De nieuwe hoes om de laptop, heel blij mee. Toen heb ik nog lekker even gebullet journal. Dus wat dat betreft was het eigenlijk wel een lekker middag. Ik ben wel tevreden. Ik ben wel een nagel verloren. Dat is wel een beetje jammer dat ik begon met die hoes. Maar de nagellak gaat er straks ook af, want het is nu beschadigd. Dus ik kan het er nu mooi af. Ik heb nog even een korte update over mijn oma. Woensdag had ze niet echt een fijne dag. Ze voelde zich helemaal niet lekker. Ze wilde ook niet veel eten. Nathan en ik waren toen echt even heel erg bang. Van als het allemaal maar weer goed komt en zo. Toen was het vanochtend zo geweest. Ze zei ook dat ze helemaal niet sliep. Maar elke keer als die zusters de rondes deden, lag ze gewoon te slapen. Dus ze slaapt wel, maar ze is gewoon super moe. En toen had ze vanochtend, was er een zuster op de kamer gekomen. Toen had ze gevraagd, ja, hoe laat is het? Ja, kort over 6 had die zuster gezegd, nou, dan ga ik nog even slapen hoor. Dus, maar ja, mijn oma eet sowieso nooit zo heel veel. Maar ja, ze heeft nu ook nog minder eetlust. Dus ik hoop dat ze wel een beetje blijft eten. En ik heb eigenlijk nog niks gehoord over de nieuwe coronatest die is afgenomen. Dus dat weet ik nog niet. Dat zal ik nog wel horen. Maar goed, ik hoop in ieder geval dat mijn kaart is aangekomen. Dus het is gewoon even afwachten. Ik ga zo even lekker relaxen. Daarna ga ik douchen en eten. Vanavond heb je weer de Mask Singer. Op zich wel zin in nu. Dus we gaan gewoon weer meeraden. Daarna wil ik even je huis op orde afkijken, want ik ben wel heel erg benieuwd naar het eindresultaat ook. En verder ga ik mijn video in elkaar zetten en ga ik mijn artikel schrijven. Ja, en dan heb je vanavond heb ik de laatste aflevering van Spoorloos en begin ik met het seizoen 2 van Salamander. Dus op zich een prima avondje. Als het goed is heb ik vanavond ook mijn boek uit. Ik heb nu zo'n boekenreeks, dat speelt zich af in Nederland. Dat leest zo makkelijk weg, dat is echt superleuk. Maar goed, dat zijn dus een beetje de plannen voor vanavond. Ik ga jullie in ieder geval morgen weer zien, want nu ga ik toch niks meer doen. Dus ik heb trouwens helemaal niet meer teruggekomen. Ik had afgelopen zondag rolade en die rolade was heerlijk. Hij is ook echt helemaal opgegaan. Hij was echt fantastisch lekker. Dus dat had ik helemaal niet meer verteld. Dus nou, dan vertel ik het alsnog eventjes. Dus dat was echt een hele geslaagde actie. Goed. Ik ga relaxen, dus tot morgen. Goedemiddag op deze zaterdag. Het is 20 november. Ik ben klaargemaakt. Zoals je kan zien is het echt een heel erg donker dagje. Het is hier heel donker in huis. Ik had net de lamp aan op de slaapkamer. Ik denk, nou, dat is niet eens zo heel verkeerd, want het is echt heel donker. Maar ja, goed. De donkere dagen voor de kerst, zeggen ze dan. Nou, is het nog helemaal geen kerst. Ik bedoel, Sinterklaas moet nog komen.
Maar dit lokt al wel een beetje om de kerstboom te gaan neerzetten. Maar ik heb besloten dat ik het weekend van Sinterklaas ga doen. Volgende week, ja, ik vind het dan eigenlijk nog zo vroeg. Ik wil sowieso wachten tot december. Dus ik denk het weekend van Sinterklaas dat ik het ga doen. Dus dat is niet volgend weekend, maar het weekend daarna. Dus, nou ja. Wel weer even wat gezelligheid dan in huis. Ik ben nogal geschrokken van de rellen in Rotterdam eigenlijk, die er zijn. Er waren ook weer demonstraties, geloof ik, vanwege corona. En die zijn best wel uit de hand gelopen. Ik kreeg net nog weer een melding dat ja, er twee mensen in het ziekenhuis liggen met steekwonden. Waren het steekwonden? Ik zal eens even kijken. Waren het schotwonden zelfs. Nou ja, ik vind het best wel heftig dat dat allemaal zo uit de hand kan lopen. Maar ja, zal er wel een beetje bij horen. Gisteravond was het tijd voor de Masked Singer. De twee gastoptredens. Ik had werkelijk waar geen idee wie het waren. Dus, dat was abracadabra voor mij. Het lieve heersbeestje moest eruit. En ik heb eigenlijk vanaf het begin af aan geroepen toen ik haar zag. Die moet het zijn. En daar ben ik eigenlijk altijd bij gebleven. En uiteindelijk was het goed wat ik dacht. Dus dat is altijd wel weer leuk als je het goed hebt. Dan voel je je gelijk weer een stuk blijer of zo. Dat je dan toch een beetje goed geraden hebt. Tenminste, zo voel ik het dan. Daarna heb ik even je huis op orde verder afgekeken. Heel erg mooi het resultaat. Maar ja, wel een klus hoor. Ik denk echt dat je kapot bent als je zo'n dag, als je daar zo'n week bent bezig geweest. Maar goed, het resultaat mocht er zeker zijn. Foto's bewerkt, video in elkaar gezet. Foto's bewerkt zeg ik, nee, artikel geschreven. Video's in elkaar gezet, die staat inmiddels ook al online, dus dat is allemaal top. Toen ben ik verder gegaan met Spoorloos. Dat was alweer de laatste aflevering. Was wel heel spannend hoe het uiteindelijk afliep. Ik ben wel blij dat ik hem uiteindelijk heb uitgekeken. Maar dat betekent dat we vanavond weer iets nieuws moeten zoeken. En dat is altijd een beetje een ding bij mij. En ik had Salamander seizoen 2. Dat begon heel gek. Dat ging heel gek van start. Dus ja, ik moet daar echt nog even in komen. Maar goed, dat had ik bij het eerste seizoen ook. En uiteindelijk zat ik op het puntje van de bank, omdat ik het zo spannend vond. Dus nou, ik weet het gewoon nog niet zo goed. Ik ga zo even stofzuigen en de bak scheppen. En dan ga ik daarna eventjes. Ga ik daarna doen? Oh ja, daarna ga ik de kwasten even wassen. En ik probeer nog even wat op te ruimen. Maar die kwasten moeten weer even schoon. Ik ga het nu even met de hand doen. Dan ben ik even iets sneller klaar. Dus ja, dat ga ik eventjes doen. En ja, ik denk straks op tijd de lampjes aan, want het is echt wel heel erg donker. Dus ja, dat is de planning. Dus ja, ik ga eventjes wat doen. Want deze keer ben ik klaar. Ik heb de nagellak eraf gehad. Zag er niet meer uit. Ik moet eigenlijk mijn voeten nog even veilen, want die voelen ook wel heel ruw aan. Zo kan ik vanavond weer schone lak erop doen. Dus ik ga eventjes wat doen. Maar weer aangedaan, want jeetje, wat was het donker. Nou, ja, ik vond de hele dag al donker. Eigenlijk had ik de hele dag hier al lampen aan kunnen doen. Ja, dat vind ik toch een zonde van de stroom. Dus dat doe ik dan niet zo snel, maar ja, het was echt heel donker. De kwasten zijn in ieder geval lekker schoon. Ik heb zelfs nog een extra onderdeel voor een video opgenomen.
Voor een extra video? Nee, dat is gewoon voor een video, maar ik weet nog niet wanneer die online komt. Maar die ben ik steeds in delen aan het filmen. Het heeft te maken met de stash. Klein tipje van de sluier. Ik heb eventjes boven het een en ander iets opgeruimd, maar kon er maar niet doorheen. Dus dat is nog steeds een beetje lastig. Even lekker gebullet journal, dat was ook wel lekker. Dus ja, wat dat betreft eigenlijk best wel een relax middagje zo. Ook wel lekker hoor, vind ik altijd wel heel fijn. Wat ga ik verder doen? Nou, niet veel meer. De katten hebben nu bijna hun eten op. Ik ga even kijken of Muis niet mee gaat eten. De laat tijger maar even de laatste brokjes opeten, hè? Ja, je hebt net gegeten. Maar ik hoorde dat mijn oma nu weer wat meer verward was. Dus ja, Nathan en ik vonden het allebei niet echt heel erg fijn. Ja, het kan komen door corona. Je weet het gewoon niet. Dus we bekijken het gewoon een beetje per dag hoe het gaat. Maar mijn moeder kan zeg maar in een reportage kijken. En er wordt dus geschreven hoe ze die dag ervoor staat. Omdat ze nou ook niet zo makkelijk daarheen kan bellen. Ten eerste, mijn oma begrijpt de telefoon niet echt. Ja, ze weet wel dat ze hem aan de oor moet houden. Maar ja, dat vervaagt allemaal een beetje. En ze kunnen nu niet zo makkelijk naar mijn oma toe. Omdat ze helemaal in een. Als de zuster bijvoorbeeld of de broeder naar mijn oma toe moet, moeten ze in zo'n heel erg pak gehesen worden. Ja, dat is dan best wel lastig. Dus ik zou dat zo een beetje in de gaten. Als het goed is, gaat mijn moeder morgenmiddag weer. Dus ja, dan is het gewoon even kijken hoe het ervoor staat. Dus ja, dat. Ik ga eens even kijken. Want ik ga ervan uit, maar dat weet ik niet zeker, dat Ajax toch weer moet vandaag of morgen. Ajax. Oh, 4:15 morgen. Zie, hebben we weer voetbal. Nou ja, ik ga zo even lekker relaxen en dan ga ik straks douchen en eten. Vanavond ga ik sowieso even Witsen kijken. Verder weet ik het eigenlijk nog niet zo goed. Want ja, er is niet heel erg veel. Ik ga sowieso aan de gang met de vlog. Om die al voor het grootste gedeelte weer te editen. En een nieuwe Netflix-serie uitzoeken. En ik heb daar ook nog geen idee van. En ook nog eventjes, ja, Salamander kijken. Ik heb trouwens mijn rek weer opgehangen boven. Want ik had afgelopen maandag had ik verteld dat die plakspijkers niet zo goed werkten. Dat is in de vorige vlog geweest. Die kwamen dus naar beneden. Daar heb ik secondenlijm achter gedaan. Dat heb ik donderdag gedaan. Die heb ik heel stevig aangedrukt. En toen voelde ik gisteren eigenlijk al dat ze eigenlijk geen kant meer op konden. En toen heb ik ze nog even een extra dagje laten drogen. En nu hangt het rek er weer aan. En nu, als het goed is, komt hij niet naar beneden. Dus als het goed is, word ik vanavond niet opgeschrikt door een kletterend rek. Maar ja, dat is dus ook een oplossing. Mocht je dus een lastige muur hebben, doe iets met secondenlijm. Dat schijnt dus, bij mij heeft het prima gewerkt in ieder geval. Ik ga jullie in ieder geval morgen zien, want ik ga nu verder niks meer doen. Dus ik zou bij deze zeggen, tot morgen. Goedemiddag op deze zondag. Het is 21 november. Het beeld is weer verschrikkelijk, want de zon schijnt half in mijn huis. En ik weet niet zo goed waar ik moet gaan zitten, waar het beeld beter wordt. Dus ja, we doen het maar eventjes zo. Ik heb vandaag niet heel veel op de planning. Ik ga even groenten afhalen. En ik ga gewoon eventjes foto's maken en even nog wat opruimen. En dat is het eigenlijk ook wel. Ik moet eventjes gehaktballen draaien voor morgen. Dus dat wordt verder de planning. Maar ik schrik me elke avond hier helemaal gek. Want ze zijn al volop vuurwerk aan het afsteken. En er is natuurlijk alweer een vuurwerkverbod afgegeven. Ook voor de verkoop. Maar ja, hoeveel zin dat heeft, weet ik niet. Want mensen kunnen gewoon naar België of naar Duitsland gaan om vuurwerk te kopen. Al weet ik niet of je daar nu makkelijk binnenkomt trouwens. Maar het zijn zulke harde knallen dat ik elke keer gewoon heel opschrik als er weer zo'n knal komt. Dat ik denk van shit. Ja, ik vind het zelf niet zo heel erg een vuurwerkverbod, want ik steek het zelf al jaren niet meer af. Ja, voor de mensen die het wel heel leuk vinden, is het natuurlijk wel heel jammer. Maar ik snap de keuze wel in verband met de ziekenhuizen en de overbelasting en zo. Alleen, ik denk dat ze zelf wel weten dat het niet heel veel uithaalt. Dat als mensen het willen afsteken, doen ze het toch wel. Dus ja, in hoeverre het echt nut heeft, dat durf ik ook niet te zeggen. Maar goed. Het is wat het is. Gisteravond heb ik eigenlijk niet heel veel gekeken. Ja, Witsen eventjes. Want ja, ik had ook niet heel veel. Dus ik heb eventjes een poosje gegamed.
En ja, verder eigenlijk niet heel veel. Maar dat was verder wel leuk. Ik heb de vlog tot en met gisteren al afgekregen. Toen ben ik een nieuwe Netflix-serie gestart. Die heet Unbelievable. En hij heeft me vanaf de eerste aflevering al wel weer te pakken, zeg maar. Het loont gelijk op door te kijken. Het is weer een miniserie van 8 afleveringen. Maar ik ben wel heel benieuwd hoe dit verder gaat. Het ging over een meisje die zegt dat ze verkracht is. Maar dan trekt ze uiteindelijk weer de verklaring in. De agenten die hebben er heel erg trekken ook heel erg in twijfel of ze de waarheid wel vertelt. Het komt door haar pleegmoeder die heeft gezegd van nou, misschien verzint ze het wel. Ze moet haar verhaal keer op keer vertellen. Dus ja, of het nou echt gebeurd is, dat weet ik niet. Ik denk het bijna wel. Maar ja, het was allemaal een beetje apart. Maar ik ben heel benieuwd hoe het verder gaat. En daarna heb ik Salamander gekeken. Dat was ook alweer een mooie uitzending. Dus ja, wat dat betreft was het wel weer een goed tv-avondje. En ik heb een nieuw boek ben ik begonnen. Dus dat is ook wel weer hartstikke leuk. Dus ja, dat was het eigenlijk ook wel. Ja, ik ga nu gewoon eventjes wat doen. Ik ga eventjes eerst even stofzuigen, dan eventjes de groenten doen. Dan laat ik straks even de fotospullen zien, uiteraard. Maar ja, verder wordt het niet heel erg veel, maar is ook wel lekker. Dus ja, ik ga eventjes wat doen. Fotospullen. Ik heb hier een Hello Good Stuff Deep Puff Eye Serum van Essence. Daar ben ik heel erg benieuwd naar. Er zit cafeïne in. Het is vegan, collageen en hyaluron. Dan heb ik deze Cheek Lover All Infused Blush van Catrice. In de kleur 010 Blooming Hibiscus. En ik heb deze poeder van Max Factor. Dit is de Cream Proof Best Pressed Powder. Dus hier ga ik mooi eventjes foto's van maken. Dus dan is dat ook mooi weer klaar. Dus dat gaan we nu even doen. En ik ga even een muziekje aanzetten. En dan ga ik hier mooi even de foto's van nemen. Zo, de katjes hebben inmiddels lekker gegeten. Ik zat er even bij, want het tijgertje was een beetje sloom vandaag. Maar het bakje was nu bijna leeg. Ik heb inmiddels ook de wedstrijd aanstaan. Die begint om 16:45. Ajax RKC. Dus ja, je zou denken ze moeten het kunnen winnen. Maar je weet het natuurlijk niet. Ik weet alleen niet of we uit of thuis spelen. Daar twijfel ik een beetje over. Volgens mij thuis. Maar nou ja, dat gaan we wel zien. Ja, de groente is afgehaald. De gehaktballen staan klaar. Voor morgen dan allemaal. Ik heb boven een beetje opgeruimd. Maar het komt nog niet echt van de grond hoor. Nou ja, foto's gemaakt. Ik heb nog een la van de make-up omgegooid. Dus wat dat betreft wel wat dingetjes gedaan. Maar ik had verder willen komen en dat is niet echt gelukt. Maar goed, gewoon blijven doorgaan. Het zal vanzelf een keer netjes worden. Planning voor vanavond. Zo even relaxen, dan Ajax kijken. Douchen, eten. Vanavond heb je de dating quiz. Dat ga ik wel weer even kijken. Ik wil sowieso even mijn nagels doen. En ik ga aan Witse kijken, want vanavond begint Undercover seizoen 3. Oh, daar heb ik zo naar uitgekeken, daar heb ik heel veel zin in. Dus dat ga ik sowieso kijken. En ik ga even verder met de serie Unbelievable en ik moet foto's bewerken. Dus dat is het eigenlijk ook wel. Dus niet een hele bijzondere planning, gewoon relaxed, maar ik vind het dikke prima. Mijn oma was vandaag iets beter in haar doen. Ze wilde weer een beetje lachen. Dus dat was wel heel erg fijn om te horen. Maar we zullen straks nog wel het een en het ander horen. Maar dat was wel even heel erg fijn. Aangezien de afgelopen dagen de berichten niet heel fantastisch waren. Ik vond niet dat ze er heel goed uitzag, moet ik zeggen. Ze is heel erg vermagerd in haar gezicht. Niet dat ze een heel bol gezicht had. Maar ik zag wel gelijk dat ze wat meer vermagerd was. Dus dat, ja, vond ik er niet heel goed uitzien. Maar goed. We blijven afwachten en hopen dat het allemaal toch nog goed mag komen. Oké, het geheugen dat zal natuurlijk niet meer terugkomen. Maar in ieder geval dat ze nog wel weer even lekker kan gaan genieten. En in de hoop dat ze straks ook weer met de andere mensen mag. Maar ja, er hebben daar nu zoveel mensen corona. Dus dat zal nog wel even duren. Maar op zich vond ik dat wel heel fijn om te horen. Goed, ik ga klaarzitten voor Ajax. Ik ga even wat drinken en ik ga jullie morgen zien. Dus ik zou zeggen tot morgen.
Goedemiddag, op deze maandag. Het is 22 november. We zitten weer te klieren met het licht hier. Dus het is weer verschrikkelijk. Ik ben klaargemaakt en ik heb een vreselijke droom gehad. Ik droomde dat iemand mijn haar had afgeknipt en ik kon wel janken in mijn droom. Echt. Ik vond het zo vreselijk. Eventjes een appje. Die moet ik even beantwoorden. Maar het was echt, ik was zo blij toen ik wakker werd en ik voelde aan mijn haar, ik dacht, oh, het is nog lang. Dus ja, het was echt even schrikken. Het was ook nog best wel vroeg, dus ik ben uiteindelijk nog wel weer in slaap gevallen. Maar ik had wel nog een beetje, zeg maar, de nasleep van die droom voelde ik. Dus dat was eventjes minder prettig. Gisteravond, ik heb Ajax gekeken. Dat was natuurlijk weer fantastisch, want we hebben gewonnen. De doelpunten vlogen erin. Ja, dat zijn toch de leuke wedstrijden voor mij dan. Want ja, ik ben fan. Dus dat vond ik heel erg leuk. Dus dat was heel mooi. Daarna heb ik de datingquiz gekeken. Nou ja, intussen heb ik eerst gedoucht en gegeten en zo. Maar... op zich vond ik het leuk. Het komt nu nog één keer. En op zich is dat prima. Maar het is elke week ook een beetje hetzelfde. Dus ik vind ook niet heel erg dat het nog één keer komt. Maar hetzelfde in de finale stond. Ik irriteerde me zo aan deze vrouw. En dat was gewoon eigenlijk puur haar uitspraken. Zij deed uitspraken waarvan ik dacht... Meid, hoe durf je het op tv te zeggen? Echt, ik vond het zo plat. En ik dacht, nee, dit zijn niet de type mensen waar ik... Nee, waar ik warm voor loop, zeg maar. Waarvan ik denk van, nou, wat is dat een leuk persoon of zo. Dus, nou, uiteindelijk had ze ook nog spijt van de keuze die ze had gemaakt. Dus het was niet helemaal fantastisch. Toen heb ik even in Witsen gekeken. Dat was wel heel leuk. En toen heb ik mijn foto's eventjes bewerkt. En toen ben ik verder gegaan met Unbelievable. Dat, het was nu in deze tweede aflevering hadden ze weer een verkrachtingszaak. Alleen nu zag je ook een hele andere kant, zeg maar, van regisseurs, hoe die ermee omgingen. Dit meisje had een vrouwelijke regisseur. Nou, die ging er al heel anders mee om als die twee mannen in de eerste aflevering. Je ziet eigenlijk twee kanten hoe het dus kan, hoe dus mensen met zo'n zaak om kunnen gaan. Dus ik ben heel benieuwd hoe dit verder afloopt. En toen was het tijd voor Undercover en daar heb ik onwijs van genoten. Ik moest wel weer eventjes erin komen, maar het was zo fijn dat het weer terug op tv was. Het is wel jammer dat er elke zondag mee een aflevering verschijnt. Dus je moet 7 januari komt de laatste pas online. Maar ja, ik dacht ik ga toch vast kijken, want anders zit je weer straks met de spoilers die al op internet verschijnen. En... ik weet ook eigenlijk niet of ze dat bij seizoen 1 ook hebben gedaan. Bij seizoen 2 was het ook iedere week een aflevering. Maar bij seizoen 1, toen dat op Netflix kwam, had ik nog geen Netflix. Dus toen ik eindelijk Netflix had, kon ik het aan één stuk doorkijken, zeg maar. Dus dat was, ja, dat is het verschil. Maar goed, weet je, wachten wordt ook weer beloond. Je kan het me elke zondag weer verheugen op een nieuwe aflevering van Undercover. Maar ik heb er in ieder geval onwijs van genoten. En ik hoop echt dat er nog een paar seizoenen bij komen, want ik vind het fantastisch. Ik ga zo aan de schoonmaak. Ik ga dat eventjes doen en ik zet jullie wel even bij als ik het was ga opvouwen. Want ik heb ook nog een beste wasmand vol was die nog even weggevouwen moet worden. Dus dat kan dan ook mooi eventjes. Dus ik ga zo even de bakken doen, de gang en de douche. Dan is dat ook weer mooi klaar. Dus dat is eventjes de planning. Dus ik ga zo even een muziekje aanzetten, wat water maken. Maar ik vergeet nog een belangrijk ding, want ik heb ook mijn nagels gelakt gisteravond. En dat is dit kleurtje. Het is een beetje donkerrood. Het is deze van Max & More. Dit is de kleur 431 Night Kiss. En ik vind hem heel erg mooi. Ik hou van een beetje een donkere kleur. Dus ik vind hem zelf wel heel erg mooi. Dus daar ben ik ook wel weer blij mee. En nu weer even kijken hoe lang het blijft zitten. Goed, genoeg gepraat. Tijd om aan de poets te gaan.
Zo, de voerbak is hier, zijn inmiddels weer lekker leeg gegeten. Dus dat is mooi, dan kunnen ze niet meer miauwen. En ze hebben ook weer schone bakjes gekregen, zowel bij het eten en het drinken. Dus alles is weer lekker klaar, dus dat is wel fijn. Ik ben ook wel blij dat de was opgevouwen is. Alleen hij moet nog in de kast, maar ik had geen puff meer om hem naar boven te brengen. Vind ik ook altijd een beetje eng met zo'n volle wasmand naar boven, omdat het echt een vlizotrappetje is. En ik zie mezelf daar toch nog een keertje van afvallen. Dus dat moet ik natuurlijk proberen te vermijden. Want zometeen breek je wat. Nou, dan heb je een probleem. Maar het is wel lekker dat alles weer gedaan is. Ik heb alleen nu wat meer last van mijn rug. En ik ben wat vermoeider. Maar het komt ook omdat ik gewoon niet fantastisch heb geslapen. Maar in ieder geval, dit is weer gedaan. En het kan er mooi weer een weekje tegenaan. En dat voelt ook wel weer lekker. Heb ik verder plannen eigenlijk? Nee. Ik ga zo even lekker relaxen. Dan is het straks douchen en eten. En daarna is het goede tijden. Ik denk even het roer om nog eentje. Want ik heb daar nog een aantal afleveringen van opgenomen. En Cupido of zo ga ik kijken. En ik ga sowieso eventjes mijn artikel schrijven. En ik denk alvast eventjes de boekvideo editen. En dan staat hij ook gewoon mooi klaar. Dus ja, dat eigenlijk. En vanavond ga ik gewoon verder met Unbelievable en Witsen. Dan gaat er nu net eentje op de schone bak. Die bakken die stonken ook heel erg nu. Je schept ze elke dag wel, maar er kwam nu wel een flinke geur vanaf. Maar ze zijn weer lekker schoon, dus helemaal top. Ja. Ik ga jullie dan ook gewoon morgen zien, want ik heb verder eigenlijk helemaal niks meer te vertellen. Ik ga niks meer doen. Dus ja, ik zal bij deze zeggen tot morgen. Goedemiddag op deze dinsdag. Het is 23 november. Ik ben klaargemaakt. Ik ga straks boodschapjes doen. En dat is het ook. Ik heb het wel heel erg koud, maar oké, maakt niet uit. Nathalie is gistermiddag bij mijn oma geweest. Die mocht gelukkig even heen. Dat had ze gevraagd. Ik zou er ook heel graag heen willen, maar dat kan gewoon eventjes niet. Je mag maar met één persoon erheen. Ik kan er zelf al niet komen. Daarnaast ben ik natuurlijk nog niet volledig ingeënt. Dus ja, dat soort dingen gaan nu gewoon eventjes niet. Ik ben er natuurlijk afgelopen zomer wel een keer geweest, maar is eigenlijk veel te weinig. Maar ja, het is voor mij allemaal gewoon iets lastiger. Maar gelukkig hoor ik elke dag even hoe het gaat. Al vind ik het elke dag wel spannend als ik wakker word om mijn telefoon te pakken. Zei ik gisteren ook, omdat ik dan toch bang ben dat er slecht nieuws komt of zo. Maar toen zei ze ook al van, nou, als er echt slecht nieuws is, gaan we je wel bellen en gaan we je ook niet appen. Dus nou, wat dat betreft, toen belde mijn moeder straks even. Toen dacht ik, het zou toch niet. Het zou toch niet slecht nieuws zijn, maar nee, dat was niet. Dus gelukkig. Dus nou ja, dat eigenlijk. Gisteren ook weer even met hun videobeld. Was heel leuk. Ik kreeg gelijk weer een dikke kus van Lente via de telefoon. Super lief. Dus ja, dat was super leuk. Ze was weer tegen me aan het kletsen. En ja, heel schattig. En, maar ja, natuurlijk ook even met Nathalie en mijn moeder kletsen ook over mijn oma en zo. Want ja, zo vaak praten wij niet met z'n drie. Ja, via de groepsapp wel. Maar dat is toch anders dan dat je elkaar eventjes via of in het echt spreekt. Of even in dit geval via de telefoon. Gisteravond heb ik eventjes het roer omgekeken. Dat was op zich nog wel een leuke aflevering. Daarna Cupido of zo was wel weer heel schattig. Muis, wil je daarmee opbouwen alsjeblieft? Merci. Nee, ze houdt er niet mee op. Dat was eigenlijk ook allemaal wel weer heel erg leuk. Ik heb de boekenvideo klaargemaakt. Die komt straks online. Ik heb een mijlpaal, jongens. Ik ga met jullie delen. Ik ga hem even pakken erbij. Kijk, we hebben de 500 abonnees. Ik ben zo blij. Ik vind het zo leuk dat ik dit heb mogen halen al. Ik had niet verwacht dat het al korte termijn zou zijn, maar het ging ineens heel hard. Superleuk. Welkom alle nieuwe abonnees. Het is echt superleuk. Dus ga ik van het weekend even lekker vieren met een eten bestellen. Dat vind ik wel erg leuk. Daarnaast vier ik dit weekend ook dat ik 5 jaar alleen ben. Dus nou ja, goed. 2 redenen om weer eten te bestellen dan. Maar goed, dat is van het weekend pas. Dus ja, ik heb dat allemaal klaargemaakt. Toen ben ik Unbelievable gaan kijken. Was ook wel weer mooi. En toen had ik daarna witsen. Dus dat was allemaal prima.
Ik moet straks nog eventjes een kerstcadeautje halen voor lente, wat ik heb gezien, wat ik even nog wil hebben. Dan ben ik voor lente klaar. Moet ik dat nog even doen. Ik moet nog even iets halen voor mijn moeder, want dat wilde ik nog even extra doen voor Sinterklaas. Dat past bij het cadeautje wat ik voor haar heb. Dat moet ik ook eventjes doen. Dus dat eigenlijk. Ik ga jullie gewoon weer zien als ik terug ben. Dan kan ik nu nog even de stofzuiger doorheen doen. De katten hebben overgegeven hier op mijn kleed. Dus die gaan even de was in. En dan zien jullie mij wel weer als ik terug ben. Dus dat is voor eventjes nu de planning. Dus ik zou bij deze zeggen tot later. Van de boodschappen. Ik heb weer rotlicht, maar oké, dat maakt niet uit. Die ga ik jullie zo even laten zien. We hebben lekker even een sozijzenbroodje gegeten. Die hadden we eventjes hier meegenomen. We hebben even lekker een bakje koffie gemaakt. En even lekker een sozijzenbroodje in de mandroom gedaan. Dat was heerlijk. Die sozijzenbroodjes van de Plus zijn echt fantastisch. Dus die waren echt super lekker. Daar heb ik heel erg van genoten. Mijn lipstick is wel weg inmiddels. Ik wil eigenlijk zo nog even een video opnemen. Ik ga jullie even de boodschapjes laten zien. Want ik heb weer het een en ander gehaald, dus dat gaan we eventjes doen. Ik heb allereerst even toiletpapier. Ik had het bij de Boni mee willen nemen, maar daar ben ik het vergeten. Dus nu moest ik het best wel wat duurder aan. Maar deze is denk ik ook wel heel erg lekker zacht, dus die. Dan heb ik deze karaf, die had ik gespaard bij de Lidl. En ik dacht eigenlijk dat de actie over was. Maar dat was niet. En hier ga ik lekker water in doen. Die ga ik lekker in de koelkast zetten. Want als ik allemaal drink, vind ik het lekker als die ijs koud is. En ook gewoon als ik s'avonds een keer een glaasje water wil, als ik nogal dorst heb, heb ik lekker een koud drinken. Dus dat is heel fijn. Ik heb hamlapjes gekocht. Ik moet even kijken naar de datum. Tot de 29e. Ze zijn voor maandag. Ik denk dat ik dat red. Maar ook even kijken. Dus die. Nou, spekjes. En haricot verts. Ik heb het meest in de andere tas gestopt, zie ik nu al. Dan heb ik een zakje pomleerchippies. Dat zijn losse zakjes, vind ik altijd ideaal. Frikandellen, een pakje. Die waren een eurotje bij de Boni. Ik heb mijn Disney glas. Ik heb Minnie Mouse, superleuk. Die kon je sparen. Die was gratis. Voor donderdag lekker een pakje shawarma gekocht. De boontjes waren in de aanbieding, dus die heb ik uiteraard meegenomen. Dan heb ik hier nog iets, dat kan ik even niet laten zien, want dat is voor Sinterklaas. Ik heb nog een paar handdoeken gekocht, want ik had eigenlijk laatst had ik wel theedoeken gekocht bij IKEA, maar geen handdoeken hadden ze niet. Dus ik heb nu een keukendoek, een blauwe, een groene, een rode. Nou, mijn patat, een gewone patatje. En de mini frieten. Aardappelschijfjes. En ik heb nog wat vruchtensiroop meegenomen. Aangezien ik heel veel amak aan het drinken ben en ik echt bijna niks meer heb. Heb ik nu dus de reine klauw. Dat was allemaal bijna op. Dus ik heb die. Ik heb een frambozen. Die vond ik ook wel heel lekker. Leek me heel lekker. Ik heb hem nooit gehad. Deze sprak me heel erg aan. En dat is de sinaasappel orange. Dus die lijkt me ook heel lekker. Dan heb ik hier nog een tasje. Er zit ook nog een cadeautje in wat ik niet kan laten zien.
Ik heb voor in mijn stolpje dit kleine LED theelichtje. Maar misschien moet er nog eentje bij. Dus dat kan ik altijd nog eventjes halen. Maar die vond ik wel heel leuk. Het is een soort kerstboompje. Leuk om met kerst dat te doen. Deze hele leuke kerstbal met een kat. Ja, ik zag het en ik dacht, ik wil dat. Heel erg leuk voor in de kerstboom. Het is toch een kerstbal? Ja, natuurlijk is het een kerstbal. Ik heb deze balletjes nog voor in de boom. Vond ik ook wel leuk. En deze balletjes. En ze hadden nu een Black Friday actie bij het Kruidvat. En dat zijn de Instak films. En dit zijn voor de Instax. En deze was nu 20 voor 10 euro. Normaal zijn ze best wel duur. Maar ik heb dus zo'n Instax. En het is dan fijn om die ook weer even te hebben. Tot daar alle boodschapjes. Ik ga het direct even opruimen. En dan ga ik nog eventjes een video opnemen. Want het is nog best wel vroeg. En ik wil hier even een video van opnemen. Dus dat ga ik eventjes doen. Dus ga ik dus nu eventjes regelen. Zo, klaar. Ik zal even wat lampjes aan doen. Het is nog niet super donker, maar ja, wel een beetje. Tijgertje zijn laatste broekjes aan het opeten. Eigenlijk toch wel een fijn middagje gehad nog. Ik heb lekker de boodschappen even naar boven gebracht. Dus dat staat mooi ook alweer daar. Dat is ook al wel weer fijn. Dan kan ik morgen gewoon gelijk aan de schoonmaak. Dus ik heb nog wel die video opgenomen. Dus even kijken of dat wat is geworden. En anders dan gaan jullie die nog online zien. Maar ik weet nog niet wanneer. Dus ik moet even kijken of het überhaupt is gelukt. Verder. Ik ga zo even lekker relaxen. Ga ik straks douchen en eten. Vanavond heb je weer Bureau Hofstad. Dus dat ga ik mooi kijken. Je hebt geen vier handen op één buik. Want je hebt een concert van Adele, geloof ik. Ik heb weer even adem in adem uit de Nieuwe Amsterdam opgenomen. Dan kan ik daarna naar Bureau Hofstad mooi aan de vlog gaan werken. Om die af te maken en de foto's bewerken. En dan ga ik weer verder met Unbelievable. En daarna ook met Witsen. Dus dat wordt verder de avond. Niet spectaculair of zo, maar gewoon dikke prima. Het was trouwens nog zo grappig bij de Plus. Ik had bij de Plus twee dingen. Maar ik had eerst een pak toiletpapier gepakt. En eigenlijk was dat een beetje een dief van mijn eigen portemonnee. Want er zaten veel minder rollen in. En eigenlijk voor iets meer had ik dus een groter pak. Dus ik had toch dat pak van de zelfscan afgehaald. Toen zag ik later dat helemaal dat pak er niet was afgegaan. Dus toen moest ik teruglopen naar het artikel om het weer te scannen. Dan ging die ervan af. En toen kwam ik bij de kassa. Toen had ik een herscan. Toen dacht ik, oh, echt serieus voor twee artikelen. Maar ik heb toch vaak het idee dat dat te maken heeft dat je dan een artikel eraf hebt gehaald. Dat ze dan toch gaan kijken of het niet nog in je kar ligt. Dat die dan toch zegt, je moet een herscan. Maar ja, ik moest er ergens wel om lachen. Ik denk, twee artikelen, weet je wel. Apart, maar het is prima. Ik ga bij deze gewoon de weekvlog afsluiten. Ik hoop in ieder geval dat je het weer leuk vond om te zien. Ik heb volgens mij van alles gedaan. En ik vond het in ieder geval wel weer lekker om bezig te zijn. Dus ik hoop dat je het leuk vond om te zien in ieder geval. Ben je nieuw op mijn kanaal, kun je gratis abonneren. Het kan erop het rondje bij mijn gezicht drukken of op mijn kanaal zelf. Daar staat een rode button. Als je die aanklikt, krijg je de mail zodra er een nieuwe video online staat. Vond je deze video leuk, doe even je duimpje omhoog. Je kan trouwens ook nog op mijn kanaal zelf het belletje aanklikken. Dan krijg je een melding zodra ik een nieuwe video heb geüpload. Voor nu bedankt voor het kijken en ik hoop je bij een volgende video weer te mogen zien. Doeg!